Gij ziet het niet stom. We hebben onze poppenkast met Billy en Willy. Dames en heren, geef ze een groot applaus. Billy en Willy. Goedenavond, beste mensen. Hier kunt dadelijk een schone, bijzondere poppenkast terug. Maar toch ook speciaal voor ons snoepprinses Irma. Irma, kom maar eens even naar binnen. Zit ik me fijn op dat stoeltje daar. Zet ze al. Oké. Dames en heren. Hier zijn we terug. Speciaal uit Amerika. De reizende sterren. Billy en Willy. We zijn Billy en Willy. We zijn Billy en Willy verruk. We zijn Billy en Willy. We zijn Billy en Willy verruk. We zijn Billy en Willy. We zijn Billy en Willy verruk. Goedenavond, beste mensen uit Rooi. Ja, goedenavond allemaal. Hallo. We zijn Billy en Billy. En wat missen we nog? De uitjes. Jo, prinsesje. En nu hebben we gehoord dat ik dus prinses ben geworden. Ja, inderdaad. En daarom willen we nog eindelijk hier een feestje geven. Ja, we gaan even. Maar we beginnen met 3 maal een welgemeende hoera. Ja, en Hyper de piep. Hyper de piep. Hyper de pieper de piep. Jo, prinsesje, en Billy en Willy gaan het lekkers voor dich maken. Ja, we gaan lekker Ja, maken. en wat gaan we maken, Willy? Nollewater! En wat hebben we daarvoor nodig? Wat hebben we dan voor nodig? Uiteraard een kom. Ja, en kom. Ja, wacht, kom maar op. Ik ga eens even een kom pakken. Kom dan. Ja, komt-ie. Ja, komt ie dan. Ja. Kom naar wie. En wat doen we dan in die kom? Wat doen we in die kom? Uiteraard een pak meel. Ja, een pak meel. Ja. Even meel pakken. Meel in de kom. Heel naar wie. Jo. Heel zo, ja. Beetje Zo, meel. Hoppakee. beetje erin, Ja, ja. beetje meel in de kom. Zo. En wat doen we bij dat meel? Wat doen we bij dat meel? Uiteraard een pak melk. Een pak melk. Melk, ja. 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 Even een pak melk. Ja, melk in de kom. Beetje melk daarbij. Melk zo, daarbij. Melk in de Ja. kom. Zo. En dan om het af te maken, wat doen we dan nog bij? Wat doen we dan nog bij? Uiteraard 3 ei. Ja, 3 eieren. Ja. Wacht, Ja. Eén pakken. Kie. Ja. 1 Ei, ei. ei. Zo. Ja. 2 eier. Ja. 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 3 3. eier. Oh, oh. 2 eier. Ho, ho. Ja. Zo. En dan, joh. Ja, dat is gewoon even mixen ding. Ja, dan moet het gewoon reuren. Ja, dan kon ik dat even reuren. Wacht, Ja, pak de mixer pak de even. mixer erbij. Kom maar. Even kijken, de mixer Ja, erbij. de mixer daarbij. Ja. Ja. Mixer. Hey, wat is er? Wat is gebeurd? Ik ben mijn nou kwijt. Wat is die nou kwijt? Ik ben mijn nou kwijt. Ja, dan moeten we dat gaan zoeken. Ja, dan gaan we dat even zoeken. Ja, dat is toch ook. Ja, daar kom ik, ja. Haha, ik heb hem gevonden. Had ze hem gevonden? Ik heb hem gevonden. Ja, ik zoek ze natuurlijk geen reet meer. Nee, zo gaat even niet meer zitten. Ja, hè. dacht ik wel, joh. Heel goed, ja. Zo, Oké. en dan, Zo, de bakplaat maar ja, niet. ja, dan pak even de Ja, bakplaat dan moeten we erbij. door de mixer gaan doen. Ja, Even kijken. meel in de bakplaat. Zeg de bakplaat. Ja. Ja. Billy? Billy, hoe ben ze? Hé? Irma, heb je Billy gezien? Heb je Billy gezien? Ja, maar hoe is het? Hé? Tada! Ik zat achter de bakplaat. Wat een goeie grap, hè? Ja, en dan moeten wij nu nog even het meel in de oven doen. Ja. Ja. Doe dat beslag maar eens in Bakplaat in de Ja, oven. zeker in de oven. En dan is het nu wachten Ja, geblazen. dan moeten we gaan wachten. Ja. Hey, Billy, Ja. zal ik een liedje zingen of zo onder het wachten? Oh joh, dat is misschien wel poepgezellig, Dat is joh. misschien wel poepgezellig. Ja, hè? ja. Weet ze een liedje? Ik weet wel een liedje. Oh. Moeten we allemaal met zingen, hè?
Geef mij gas. Geef mij gas, geef mij gas. Want het is Sino toch holle klop. Ja. Zeg, hé, ik ruik gas. Ik ruik ook gas. Gas. Ah! Zo is ik Ja, dat wordt klaar. Zeg, prinsesje, kom dicht maar even die nonnen voor te halen. Waar is dat vuur, Irma? Trouwens, prinsesje, mag ik tegen een handje geven? Proficiat. Hier. Oh, Irma, mag ik die ook een handje geven dan? En natuurlijk... En een kusje erbij! Wat, wil ze geen kusje? Wat, geen kusje. En ik heb nog wel speciaal show voor dit. Maar zeg, hey. Jongens en meisjes en Irma, dit was dan alweer. Ja, we gaan maar zo even samen. Ja, we zijn poep aan de pil. Ja, en we gaan met meer aantrekken, want anders weer nog stoend verkocht. Ja, dat moeten we weer hebben. Hey, mensen, bedankt. Bedankt. Ik vond je geen reden aan, jij wel? Als eigen Villa Achterwerk met Robert, Pieter, Jelle en Ruben geef ze nog een daverend applaus. Ik zie je denken, heb je maar snoeien. Dat ik